die halve zon ziet. Ik weer de tafel met doorroemen en een stuk lawaai. Het weer ijzer op ijzer. Dan ben ik 2 tellen een stuk boeten. Ik heb 14 in de gaten dat een schip hier de brei op ziet. En de oost skiert het PM-kanaal, het buurtskip. De brege is dicht of iepen. Krijgt hoe die tjen willen. Nijboer had een autoskeer- en vervenbedrijf bij Skoelenborg. Gelukkig voor hem had hij net een soort last van de stikkende brege. Ik zit aan de goede kant, zei ik dan. De meeste mensen komen dan via Koostertil naar Jettem naar Skoelenburg. Zoals elders, die zit op de andere kant van de brege. Ja, die zal er wel les van hebben, want dan komen we toch wel een hele berg die van deze kant hoe de brege naar hem te gaan. Het langs rijden verkeer, dat komt je net meer. Je zit uiteindelijk onder in een stukje dik. Een bjotje op het hek, we hebben maar iets onprijzen. Ja, dat hoef je nou net op te hingen, want er komt niks met el. Als Ellen jet van de brege denkt hij maar één ding. Ja, oh jee, dat gaat het hier. Daar komt het eigenlijk wel op del. Dat is, ja, nou krijgt hoe langer het wordt. Het is gelukkig in het begin van het jaar. Maar ja, nou is het maar krijgt hoe snel gaat het. Is het voor de piek van het jaar, voor de midden van het jaar wat kleer, nou ja, dan valt het mij. En ja, dan denk ik wel dat het al wel een behoorlijke post is. Dus snel mogelijk repareren en zorgen dat het weer draait.